Welkom. In deze video behandelen we organisaties. Onder organisaties in GRIP verstaan we instellingen als scholen, verenigingen of bedrijven waar je als reisorganisatie een boeking voor maakt. Laten we beginnen met de organisatieoverzichtspagina, waar we een lijst van organisaties in GRIP kunnen zoeken, filteren en een nieuwe kunnen toevoegen. Via het blauwe zoekveld in GRIP gaan we naar organisaties. Op deze pagina staan alle organisaties die in GRIP zijn aangemaakt, met bovenaan de filters waarmee we het zoekresultaat kunnen verfijnen. De standaardfuncties rechtsboven worden uitgebreid behandeld in de instructiefilm Algemene handigheden GRIP. Middels de groene plus kunnen we een nieuwe organisatie toevoegen. In het vervolgscherm is aan de rode markering in het invulveld te zien dat organisatienaam hier een verplicht veld is. Zodra ik begin met het typen van het e-mailadres, krijg ik suggesties terug van mailadressen van klanten die al in GRIP staan. Voor de volledigheid zal ik de overige velden ook invullen. De contactpersoon is hier de hoofdcontactpersoon die wordt aangemaakt. Aanvullend kunnen later de organisatiemedewerkers worden aangemaakt. Na de contactpersoongegevens komen we toe aan de adresgegevens. Hier kunnen we met alleen de postcode en eventueel het huisnummer de adresgegevens automatisch laten invullen voor adressen in Nederland, België en Duitsland. Voor Belgische en Duitse adressen krijg je met alleen de postcode de gemeente terug. Dit kan worden aangevuld met de straatnaam. Tot slot kan je optioneel de extra gegevens invoeren, zoals het btw-nummer van de organisatie. Via organisatiestatussen kun je de statussen onderhouden. Met de groene plus kun je een nieuwe organisatiestatus aanmaken. Er kan ook een medewerker met een actief account van je eigen organisatie gekoppeld worden die contact heeft met deze organisatie. Het notitieveld kan worden gebruikt om belangrijke informatie te vermelden die zichtbaar zal zijn op de organisatiedetailpagina. De communicatietaal bepaalt in welke taal een e-mail wordt opgesteld bij het doorsturen of beantwoorden van een e-mail die aan een organisatie is gekoppeld. Wanneer je een e-mail doorstuurt, wordt automatisch de taal van de organisatie geselecteerd. Je krijgt vervolgens de keuze uit mailschablonen die in deze taal beschikbaar zijn. Bij het beantwoorden van een e-mail werkt dit op dezelfde manier. Het enige verschil is dat je in dit geval geen andere geadresseerde kunt kiezen. Naast mailschablonen heeft de communicatietaal ook invloed op documentschablonen voor deze organisatie, mits deze in de geselecteerde taal aanwezig is. Nadat we op opslaan hebben geklikt, zien we de zojuist toegevoegde organisatie in het overzicht staan. Via het prullenbakje rechts kun je een organisatie verwijderen. Wanneer je op een organisatie klikt, ga je naar de detailpagina, waar er uitgebreide informatie te zien is, verdeeld over verschillende tabjes. Laten we de zojuist toegevoegde organisatie verder bekijken. Zoals te zien beland je op het tabblad basisgegevens. Door op een veld te klikken kun je gegevens wijzigen die vervolgens automatisch worden opgeslagen. Helemaal rechts is een samenvatting te zien van een aantal gegevens. Het e-mailadres, telefoonnummer en de website bevatten alle een knop waarmee direct een mail verstuurd kan worden, gebeld kan worden of direct naar de website van de organisatie kan worden doorgelinkt. Direct bellen via deze knop is alleen mogelijk wanneer de organisatie aangesloten zit bij een voice-over IP-centrale. In deze kaart zien we ook het aantal gekoppelde boekingen, kenmerken en nieuwsbriefinschrijvingen. Via de puntjes rechtsboven kan een nieuwsbrief aan de organisatie worden gekoppeld.
Na het koppelen is deze direct in de kaart zichtbaar en kan middels het prullenbakje ontkoppeld worden van de organisatie. De notitie is onderaan zichtbaar. Dit kan eventueel worden aangepast via het potloodje bij de overige gegevens. Tot slot is geen e-mailing aan te zetten wanneer de organisatie geen mails wenst te ontvangen. Via het volgende tabblad Medewerkers is er de mogelijkheid om organisatiemedewerkers toe te voegen. Dit behandel ik later nog. In het tabblad Boekingen zijn alle gekoppelde boekingen aan deze organisatie te zien. Door op het boekingsnummer te klikken ga je direct naar de boeking. Het tabblad Dossier geeft de mogelijkheid om documenten op te slaan die belangrijk zijn om te bewaren, zoals overeenkomsten en contracten. Met de knoppen rechts kunnen één of meerdere documenten worden gedownload of verwijderd. Door middel van het plaatsen van een actietype kun je een uit te voeren handeling registreren en koppelen aan een medewerker, afdeling of een combinatie van deze. Deze actie komt vervolgens in de werklijst te staan. Met de filterdatum kun je de datum bepalen wanneer deze actie in de werklijst komt te staan. Wanneer de actie is aangemaakt, verschijnt deze direct in de actielijst. De omschrijving van de actie kan worden aangepast via het potlood-icoontje. Met het prullenbakje rechts kan een actie verwijderd worden. Wanneer de actiestatus wordt gewijzigd naar voltooid, verdwijnt deze uit de werklijst van de gekoppelde medewerker en/of afdeling. Bij memo's kun je de interne communicatie onderhouden die betrekking heeft op de organisatie en bedoeld is voor je collega's. Met het aanmaken van een memo kun je, net zoals bij een actie, deze koppelen aan een medewerker en/of een afdeling, zodat deze vervolgens kan worden opgevolgd via de werklijst. In tegenstelling tot acties kun je bij memo's geen datum invoeren wanneer deze in de werklijst komt te staan. Wanneer een memo op niet behandeld staat, verschijnt deze direct in de werklijst. Een aangemaakte memo kan aangepast worden via het potlood-icoontje of verwijderd worden met het prullenbakje. Wanneer de status van de memo op behandeld staat, verdwijnt deze uit de werklijst. Het tabblad e-mail maakt alle verstuurde e-mails naar deze organisatie inzichtelijk. Via de mailfunctie rechtsboven kan ik direct een mail sturen naar de organisatie. Zoals te zien is er bij de geadresseerde maar één ontvanger te selecteren. Dit komt omdat er verder nog geen organisatiemedewerkers zijn toegevoegd. Nadat ik op versturen heb geklikt, verschijnt de zojuist verzonden mail in het overzicht. Wanneer je de mails terug laat inlezen door de mailbox te koppelen aan GRIP, zullen ook de mails die de organisatie als antwoord terugstuurt in dit overzicht staan. Afsluitend hebben we het tabblad Kenmerken. Ik heb de kenmerkgroep organisatiegrootte aangemaakt en de kenmerken klein, middel en groot hieraan ondergehangen. Kenmerkgroepen kun je onderhouden in kenmerkgroep in GRIP.
Door één of meerdere kenmerken te koppelen, verschijnen deze in de kaart op het tabblad basisgegevens. Tot slot gaan we kijken naar de organisatiemedewerkers. Zoals eerder te zien kan een organisatiemedewerker aangemaakt worden via het tabblad Medewerkers op de organisatiedetailpagina. Een andere manier om een nieuwe organisatiemedewerker toe te voegen is via organisatiemedewerkers. Deze variant laat ik nu zien. In het vervolgscherm krijg je een overzicht van alle aangemaakte organisatiemedewerkers in GRIP. Om te zoeken naar een medewerker van een specifieke organisatie gebruik je de filters. Laten we een nieuwe organisatiemedewerker toevoegen met het groene plusje. Het systeem herkent organisaties die al in GRIP staan en zal dit veld automatisch aanvullen wanneer je begint met typen. Aan de rode markeringen is te zien dat organisatie en achternaam hier verplichte velden zijn, maar voor de volledigheid zal ik alle contactpersoongegevens invullen. Na opslaan kom ik op de detailpagina van de organisatiemedewerker terecht. Ook kan er per organisatiemedewerker een nieuwsbriefinschrijving worden toegevoegd. Account aanmaken. Wanneer hiervoor de licentie is afgenomen, kan voor een organisatiemedewerker een account worden aangemaakt, waarmee deze medewerker toegang wordt gegeven tot het organisatieportaal. Via de rode hyperlink kan ik direct naar de organisatiedetailpagina. De zojuist aangemaakte organisatiemedewerker is nu zichtbaar onder het tabblad Medewerkers. De andere methode om een organisatiemedewerker aan te maken is dus via deze pagina. Alle aangemaakte organisatiemedewerkers kunnen geselecteerd worden als geadresseerde wanneer er een e-mail naar de organisatie wordt verstuurd. En hierbij zijn we aan het einde gekomen van organisaties. Bedankt voor het kijken.